Ik heb er helemaal zin in. Ik ben zo nerveus. Ik voel me echt alsof ik weer 8 ben en jarig ben. Morgen, het is D-Day. Zo leuk. Een hele club met mensen. Oh, wow. Ja, gaat het bij jou allemaal technisch en zo? Nee, het is een seriepot. Oh. Die boxen van Apple. En dan kan je dus ik kan alles aan het serie gaan. Ik doe nog alles via zo'n JBL. Maar die is echt... Ik kan 1 seconde zonder dat hij in stopcontact zit en dan flikkert hij al eruit. Hallo lieve mensen, wat fijn dat je kijkt naar een nieuwe vlog. Ik ben bij Jan. Hallo. Ik weet helemaal niet, wil jij erop? Oh ja. Ja, ik heb geen keuze meer. Te laat. En het is maandagmiddag en ik was hier om 21:15 vanochtend. En, kwartier te laat. Kwartier te laat. Ik haat mensen die te laat komen. Ik heb een bloedhekel aan. Ik had een jurkje aan, die was veel te kort en ik ging op de fiets zitten en ik zat in mijn onderbroek. Toen dacht ik, ja. Maar waarom ik mijn vlogcamera erbij pak is dat ik een soort van maandagochtend kantoordag aan het houden ben. En dat is echt fantastisch. Ik ben zzp'er, freelancer, ondernemer, heb mijn eigen bedrijf, hoe je het ook wil noemen. En vaak zit ik op maandag allemaal in afspraken of ben ik aan het sporten of allemaal andere dingen aan doen dan eigenlijk je week beginnen achter de laptop met je mail en een to-do-list maken voor de hele week. Maar ik vind het te gek en het werkt echt enorm. Dus Jan, bij deze, iedere maandag zit ik hier. Kijk, dag lieve mensen. Deze vlog gaat volledig in het teken staan van mijn aanstaande evenement in de Hoxton Hotel. Als ik het zo zeg, ik word er helemaal een beetje misselijk van. Ik kan het zelf gewoon niet geloven. Voor degenen die nu inspringen, ik heb aanstaande zondag, oh mijn god, over 6 dagen al, heb ik een evenement voor mijn vintage sieraden. Voor corona had ik het idee om jullie allemaal te ontmoeten. Vind ik namelijk super leuk, omdat ik dit zeg maar zo digitaal doe en jullie kennen mij wel, maar ik jullie niet. Dus ik had bedacht om een soort van, ja, een club te organiseren, een soort van de vintage club. Bij deze een hele goede naam trouwens. Maar gewoon een soort van plek te creëren waar mensen naartoe kunnen komen met vragen over hun vintage sieraden. En ik wilde heel graag de mogelijkheid geven om een soort van te werken aan je perfecte stack. Want ik ben er nog steeds niet uit. Ik heb heel veel ringen. En ik spaar ze denk ik af en toe mijn 12e of zo. En iedere keer weer is het gewoon kijken hoe het staat bij de rest van je ringen op het moment dat je iets binnenkrijgt. Ik wil heel graag meerdere ringen passen en dan weet ik zeg maar hoe tof het is. En dat kan gewoon niet als je online sieraden koopt. Dus ik wilde heel graag een soort van plek creëren voor jullie waar jullie gewoon ongestoord kunnen passen en meten. En ja, daardoor makkelijker bij je perfecte stack kunnen komen. Dus we hebben nu in de Hoxton, oh my god, zo leuk. Krijg van een hele eigen ruimte, een soort van mini appartementje eigenlijk, waar geen bed in staat, maar wel tafels en de keuken en weet ik veel. Daar kunnen mensen dus naar binnen en daar staan wij, ik met mijn moeder en mijn vriendinnen, met bakken, met allemaal vintage ringen en jij kan gewoon komen passen. Dus iemand aanwezig die alles weet van goud, alles weet van stenen en zettingen. Oh, maar als het online komt is het al geweest. Nou, het idee is in ieder geval om, als het een succes is, om het vaker te doen. Maar anyway, ik neem jullie helemaal mee in de organisatie deze week en het evenement. En ik heb er ongelooflijk veel zin in. Heel lang verhaal ook weer. Wat kan ik ouwe horen? Ik heb er helemaal zin in. Ik ben zo nerveus. Ik voel me echt alsof ik weer 8 ben en jarig ben over een paar dagen. Heel gek shot dit. Ik heb allemaal doosjes besteld. Allemaal duurzame doosjes. Ik wilde eigenlijk niet met plastic werken. Dus dit zijn allemaal papieren doosjes. En die ga ik dus nu vullen met ringen. Ziet het er dus zo uit. Kijk dan, dit ziet er toch super schattig uit zo. Ik ben ook even langs de groothandel voor inpakdingen gegaan. En wat we hebben gekocht is dit, om hier de doosjes, dus de ringendoosjes in te doen. Kijk, helemaal Bobby, lekker tijgerprint. Dit is toch leuk?
En dan doen we hier, heb ik een hele mooie stickers waar we een dicht mee maken. Dan hebben we geen plastic, dat vind ik heel belangrijk. En dan ziet het er toch nog leuk uit. Zo'n stickers nog hoor. Wat heerlijk. Goedemorgen jongens, het is, ik rijd de tunnel in Den Haag, in de file, even lekker stukje vloggen. Hallo meneer, herkansing, daar zijn we weer. Nou, wij zijn onderweg vanuit Amsterdam naar Den Haag. Wat we bedacht hadden is, je hebt van die hele mooie glazen bakken, van die hele oude, ja, wat is het eigenlijk, een beetje jaren 20 of zo, hè? Art Deco, bakken waar je dan die ringen zo heel mooi in kan doen en dan krijg je zo'n heel soort van, ja, Art Deco vintage gevoel toonbank. En dat willen we een beetje creëren. En mijn moeder heeft in Arnhem al een bak daar op de markt gescoord. Eén zo'n bak waar we heel blij mee zijn. En nu zijn we een tweede aan het halen in Den Haag. Ik vind het altijd zo leuk om bij mensen dan thuis te gaan komen als ik mijn marktplaats iets ga ophalen. Ik probeer dan altijd wel een beetje bij die mensen naar binnen te gaan kijken. Een beetje zo stiekem loeren. Ik durf niet met de camera binnen te komen, dat zou wel heel erg zijn. Maar ik linksaf naar de Wassenaarseweg. Ik zal zo meteen laten zien welke bak we hebben opgehaald. Nou, we hebben hem hoor. Onze kist. Hoppetap. Hoppetap, oké. Okay. Hoppetee. En we hadden het net over panden. Van je weet nooit bij wie je thuis kwam. Komt. Bij deze man zijn wij even goed naar binnen gegaan hoor. We kwamen binnen. Hallo. Oh meneer, wat heeft u een mooie trap. En toen zei hij, ja, willen jullie binnen kijken? Nou, dat wilden we wel. Want het was namelijk zo'n heel groot mooi herenhuis. Een beetje zoals mijn kantoor was. Heel mooi. En hij had alles opgeknapt. Hele mooie trap in een soort oudgroene matte kleur geschilderd. De muren in dezelfde kleur geschilderd. Overal mooie kunst hangen. Goede vloer zat erin. Ja, dit was wel goed. We hebben inspiratie op kunnen doen. Goedemorgen zonder zorgen. Oh man, ik heb echt al 3 hele korte nachtjes erop zitten. Nacht nummer 1. Was editen. Nacht nummer 2 was alles klaarmaken voor het evenement. En nacht nummer 3 gisteravond was de online ringenseal. Superleuk. Ik heb er heel veel mensen blij gemaakt. Maar dit is dus wat je aantreft als je een chaot ook nog eens geen tijd laat hebben in het huis. Bij deze, ik geef je een inkijk in een vreselijk huishouden. Dit is het slagveld wat de keuken heet. Zo. Oh ja, en mijn koelkastdeur is kapot. Dus die is altijd een beetje zo open. In mijn ongelooflijk mooie, hippe keuken. Ja. Het kan erger. Maar goed. Het is wel gewoon, heb ik in 1,5 dag, ontstaat dit dus bij mij. En ik ben me de afgelopen dagen kapot aan het fietsen. De hele tijd naar de kluis op en neer. Ik wil natuurlijk die ring niet in mijn huis hebben. Voor als er iets mee gebeurt of gestolen wordt of whatever. Ga ik de hele tijd op en neer. Ik ben gisteravond heel lang doorgegaan met die sale. Alles opgeschreven wie wat gekocht heeft. Vanochtend heel veel mee bezig geweest. En dat ga ik dan nu wegbrengen. En zometeen mijn belastingaangifte doen. Want dat moet als ondernemer. Zo, ik heb er wel eens frisser in mijn leven uitgezien. De belastingaangifte is gedaan. En nu ben ik heel eventjes op de bank aan het zitten met een kop thee en een reep chocola om heel even een soort van uit te blussen. Ik ben dus echt mega fan van Married at First Sight, de Nederlandse versie. Maar er staat op Videoland, en het is niet gesponsord, de Belgische versie. Het is echt slow TV ten top. 2 koppels zijn bezig. 30 minuten. De aflevering duurde hier ook 1 uur in plaats van 40 minuten. Maar ze zijn nog steeds bezig met het pak. En er was helemaal niet echt een lange intro of zo. Dus dit is echt, dit duurt zo lang. Mag ik wel eens mijn scherm schoonmaken, zie ik. Ook al is het heel langzaam, aanrader om te kijken. Mocht je van die Married at First Sight, The Bachelor, First Dates, dat soort tv-programma's houden. Ga dit kijken. Goedemorgen, het is D-Day. Ik ben opgemaakt en wel. Lekkere bos met pluis. En George en ik zijn onderweg naar het Hoxton.
met allemaal spullen. En daar wacht iedereen op mij om ons te helpen. Mijn moeder die zit nu in de trein onderweg van Arnhem naar Amsterdam om te helpen. En we gaan daar even koffie drinken en brieven. En dan gaan we beginnen. We zijn er hoor. De meeste tassen al opgeruimd. De meeste zooi. Of nou ja, de meeste zooi is natuurlijk weer van mij. Deze tassen, die heb ik ooit gewerkt. Tribute. Ik doe even een shout-out. Mijn oude werk, zijn kledingwinkel. En die tassen, nou ik denk dat ik er al 10 jaar niet meer werk. En die tassen, ze gaan dus echt al 10 jaar van hot naar her mee. Oh ja, dit is ook heel leuk. Hey, de muziek doet het. Alle mensen die meewerken doen een tasje die ik heb ontworpen in samenwerking met Cowboys Back om. Leuk hè? Mijn moeder heeft er eentje om, blauw. Iedereen heeft er zo eentje, zo gezellig. Ja, vind ik echt heel leuk. Helemaal Bobby gaan we. En hier de stash, jongens. Het is 9:55. Ze is er hoor, uit Arnhem. Hoi. En we gaan beginnen. Ik heb dus de eerste mensen al in de wachtkamer zien zitten. Ja? Ja. En dat ik vind het dus echt best wel heel... Als de kop er maar af is. Snap je wat ik bedoel? Ik vind het best wel spannend. Langskomen. Zo leuk, een hele club met mensen. Oh, zo gezellig. Oh, yes. Zo leuk. Leuk dat je er bent, Fiet. Ja, geweldig. Ik is een soort van... Ja, maar ik wist dus helemaal niet dat jij zo van de gouden sieraden bent. Oh, niet normaal. Ik ben echt obsessed. Ja. Ik weet het van jouw zus wel. Want jouw zus heeft een hele mooie munt. Ja, met een soort farao. Die is van jouw oma geweest, toch? Ja, ja, ja. Die is van mijn moeder. Ja, dat vind ik ook heel... ik moet haar maar gewoon mijn eigen kopen. Maar daar was ik ook heel jaloers op. Dat zij die kreeg. Ja. Ik denk, hallo, die is waanzinnig. Ja. Ja. Maar dan heb je je eigen. Nu heb ik mijn eigen. En jij hebt de panter. Dit is zeg maar dit voor iedereen. Ja. Nou, leuk. Ik ga zo meteen deze panter nog eens eventjes... Kijk dan, zit ze hoor. Zit ze hoor. Tippy Wan is er ook. Met ter kop in de ringenbak. Nee, zo noemt ze zichzelf. We zijn weer thuis. Een hele leuke, fijne dag. Moe, maar super, super, super voldaan. Ik vind het zo bijzonder dat jullie allemaal het vertrouwen hebben. En het plezier hebben en de moeite nemen om naar mij toe te komen. En dat jullie al jullie mooie eigen sieraden mee hebben genomen. Met verhalen van dat oma's ze hebben gedragen, moeders ze hebben gedragen, overgrootoma's. Trouwringen, verlovingsringen. Ieder sieraad heeft zijn verhaal. En ik heb zoveel mooie verhalen gehoord en dat doet me echt heel goed. Ik vind het echt heel leuk. En ik ga bij deze de vlog afsluiten. Een echt een hele erge Bobby Vintage vlog. En we hebben besloten dit evenement heel veel vaker te gaan doen. Dus mocht je er deze keer niet bij zijn geweest. Of als je deze vlog ziet denkt, shit, daar wil ik bij zijn. Hou mijn Instagram in de gaten, want we gaan dit veel vaker doen. Want ik vond het zo leuk. Heel erg bedankt voor het kijken. En tot volgende week weer. Een compleet andere vlog. Oké, lieve mensen. Doei, fijne dag.